dat u de ruimte officieel opent. En de sleutel dan ook, dat wordt er ook bij, denk ik, om het open te doen. En ja, misschien wilt u er nog iets over zeggen? Ja, dat wil ik graag doen. Ik ga er iets meer dan 2 woorden over zeggen, dus pak ook even mijn notities erbij. Alles goed. Allereerst misschien nog even jonge moeders en oude moeders, studerende moeders en andere moeders. Er is in Nederland een trend, een nogal verregaande trend, dat de leeftijd waarop mensen hun eerste kind krijgen veel hoger is geworden. Die is de afgelopen jaren 5 jaar verhoogd. En dat is demografisch is dat een heel groot verschil. Want als het gemiddeld, en nou heb ik precies het gemiddeld niet meer paraat, maar ik heb er eerder als bioloog nog wel eens een voordracht over gehouden, dat de leeftijd van het eerste kind langzamerhand begint samen te vallen met de leeftijd waarop de vruchtbaarheid terugloopt. Ja. Dus dan hou je op een gegeven moment nog maar een heel klein venster over, waarbinnen je redelijkerwijs kunt verwachten dat je je kinderen kunt krijgen. Dus dat alleen al zal voor mensen een reden zijn om soms te denken, ja, waarom wil ik eigenlijk eerst die hele maatschappelijke carrière stevig op de rails hebben staan en dan pas over kinderen gaan denken, want dat is een beetje het standaardmodel. Dus dat kan één reden zijn voor mensen om te zeggen, nou ja, ik wil eigenlijk die kinderen eerder. Maar er kunnen ook allerlei andere redenen zijn in de persoonlijke sfeer, of hoe het ook zij. Mensen kunnen de keuzes maken om op jonge leeftijd hun kinderen te krijgen. Of mensen kunnen wat later gaan studeren, dat kan natuurlijk ook nog of allebei. En dat leidt er dan toe dat in een stelsel dat er eigenlijk op gericht is dat je eigenlijk zelfs nog dat je single bent. Maar in ieder geval, dat ook al heb je een vriend of vriendin, dat je dan kinderloos bent. Dat je toch in de situatie kunt zitten van kinderen. Dat zijn keuzes die mensen zelf maken, die zelf mensen ook moeten maken. Maar dat wil niet zeggen dat je ze niet moet ondersteunen daarin. En ik denk dat dat in het verleden onvoldoende is gebeurd. En jij, Annemiek, hebt dat tijdig ingezien en hebt daar eerder al aandacht voor gevraagd. Je bent activistisch geworden, actief geworden. Maar niet alleen maar door aandacht te vragen, maar ook door reële ondersteuning te bieden in concrete gevallen. Het is denk ik die combinatie van aan de ene kant in concrete gevallen mensen wegwijs maken en hulp verlenen en aan de andere kant ook de grote lijn in de gaten houden. En bij beleidsmakers af en toe aan de lijn trekken, aan de bel trekken en zeggen van jongens, er zou eigenlijk wat moeten gebeuren. Die combinatie die je heel goed hebt opgepakt. Dus je hebt er geloof ik ook als eerder prijs voor gewonnen en zo. Nou, dat weet je allemaal zelf wel. Een nominatie voor de Joke Smit-prijs zelfs in 2008. Dus nu ga je dit steunpunt hier oprichten. We hebben daar vanuit de OCW ook zijn blij geweest dat we daar een steun aan konden verlenen. Dus een stichtingbestuur opgericht. De voorzitter staat er al de camera in de hand om het allemaal vast te leggen. En je hebt hier een mooie plek in een gebouw waarvan je me net vertelde dat het ook nog op een erfgoedlijst stond. Ja. Dat zie ik er hier nog niet direct aan af, maar ongetwijfeld kan dat ergens blijken. Dus ik hoop dat mensen die hulp gaan gebruiken, dat ze de weg naar je weten te vinden. We hebben een subsidie kunnen vinden voor 2 jaar. Zeggen nadrukkelijk bij me, zo hadden we het ook eerder al besproken. Ja, ja. Daarna moet het zijn eigen weg gaan vinden. Ja. Maar het is wel een stevige manier om de boel op de rails te zetten. Zeker. Dus dank dat je dat hebt willen doen, dat je vol hebt gehouden. Want het was toch even natuurlijk spannend van gaat zoiets echt lukken, dat je doorgezet hebt. Ja. Ook weer een voorbeeld van anderen, dat als je echt iets wil en je zet door, dan lukt het. En gefeliciteerd daarmee. Dank u wel. wel. Laat ik eerst maar feliciteren. Dank u wel. En dan gaan we doen. Gaan we die samen doen? Ja, pak jij maar aan de andere kant van de wind of zoiets. Ja. Toch? Leuk. Ja. Oké, 1, 2. Yeah. En weet u nog, toen ik bij u was, dat u zei, nou, kantoorruimte is misschien een beetje saai, misschien kun je beter binnen de scholen blijven. Ik ben heel erg benieuwd wat u ervan vindt, want ik vind het niet saai. Niet saai. We zitten op slot, want... Oh, ja. Kantoorruimte geopend en daarmee ook de nieuwe website gelanceerd. Ze heeft natuurlijk vorig jaar ook een subsidie gegeven voor de informatievoorziening om te verbeteren. Nou, ik kan u een factsheet geven met wat er precies allemaal aangepast is en veranderd. Waaronder ook een kennisportal voor onderwijsinstellingen die zich kunnen abonneren en kunnen inloggen voor docenten en voor mentoren en decanen voor extra informatie hoe je deze doelgroep het beste kan begeleiden, zeg maar, tijdens de studie. En ook voor sociale diensten, voor de toeleiding naar scholing.
En ja, de hele navigatie is verbeterd op de website. Het is veel overzichtelijker en ziet er mooi uit hoor. Ja, het is dankzij uw subsidie ook. Dus bij deze is ook de website gelijk gelanceerd. En ik wil u straks ook de andere ruimtes nog wel even laten zien. Maar ik vind het ook leuk als we straks samen even onder dat www.studerendemoeders.nl op de foto gaan. Zullen we dat eerst doen? Ja. Dan gaan we daarna door. Kunnen kinderen daar meteen... Ja, we hebben ook daar speelruimte en dergelijke. En ja, een bankje om een huiselijke sfeer te creëren, dat het lekker laagdrempelig is. En dat mensen zich hier ook veilig en goed moeten voelen om hun verhaal te doen en de dingen waar ze tegenaan lopen. Komen er vaak vaders mee? Nee, niet zo vaak. Hoe komt dat dan? Hoe dat komt? Ja, dat weet ik niet, omdat het toch vaak aan de moeder overgelaten wordt, denk ik. Ja, wij zien meer moeders dan studerende vaders. En in de praktijk zijn er ook minder mannen die de volledige zorg op zich hebben genomen. En ja, de meeste problematiek waar vrouwen tegenaan lopen is ook het zij dat zwangerschap gecombineerd moet worden met een studie en de zorg. En die ligt voor het grote gedeelte toch wel bij de vrouw. Ja. Maar juist bij studenten is er vaak natuurlijk nog een grote gelijkwaardigheid. Dan is niet de ene kostwinner en de ander niet, want ze studeren allebei vaak, neem ik aan. Nou, niet in alle gevallen. Kijk bijvoorbeeld naar deeltijd mensen, waarvan bijvoorbeeld de partner werkt. En want dat is vaak ook een van de redenen waarom de partner niet meekomt, omdat hij werkt. En ja, of ook inderdaad studeert. En dan is het soms wel lastig om dat met studieroosters en de oppas af te stemmen met elkaar. Maar ja, daar hoop ik verder nog een keer met u over te praten. En wat ik wel ook nog even wil laten zien was ik heb een nieuw foldertje gemaakt over de workshops die ik kan geven. Ja, dat ligt meer in de toeleiding naar scholing. Maar ik dacht voor onderweg geef ik het nog even mee. Nou ja, en hier hebben we dan ons eigen wc met verschoningsruimte voor de baby's. Oh, dat is goed om ja, dat is ook heel fijn dat we dat ook hebben kunnen doen. Dus dit is de ruimte. Nou, ik wens je heel veel succes ermee. Hoe belangrijk is deze dag voor u? Ik vind het heel belangrijk om de plek nu ook te zien waar Annemiek kan starten. Ik ken het steunpunt studerende moeders. We hebben ook eerder elkaar ontmoet. En toen ook gepraat over het zou eigenlijk goed zijn om het ook een plek te geven waar het werk kan gebeuren. Nu vandaag vieren we ook een beetje officieel de start van het programma. Ja, ik heb gezien in uw speech dat u zegt dat u dit wil stimuleren, maar dan is een vraag. Zijn natuurlijk de definities te eiken en te synchroniseren, speciaal met betrekking tot inkomsten. Want de sociale diensten en de andere diensten beschouwen inkomsten ook. Dus je leningen ook als inkomsten en dat betekent dat studerende moeders ver beneden de minimums bestaan gaan zitten en dat een drempel wordt voor het studeren. Ja, er zijn een heleboel bottlenecks, financiële is daar een deel van. Die worden ook door het steunpunt hier aan de orde gesteld. Maar er zijn ook veel andere praktische problemen. Ook de zwangerschap tijdens de studie, uitstel wat er voor nodig is, etc. Dus ik denk dat het hele pakket bekeken moet worden. Oké, we wensen u succes en we volgen. Tot ziens.